Zoals Jelien rekken Elske Korenstra in Koudem haar juchter eer kwijt. Troch zwier vuurwerk dat afstutsen waard in de Audiësnacht. De gevolgen wie een grut. Totdat iemand een vlinderbom op het dik gooit had, ongeveer 5 meter bij mij waai. En die ontplofte en het betonlaagje wat om zo'n vlinderbom heen zit, dat spatte uit in je en een stukje daarvan heb mijn eeg raken. En toen neem mijn eegbal skut uiteindelijk. En diezelfde nacht hebben ze dat eeg nog uithellen. Dus ja, mijn hele eeg is er eigenlijk uit. En nou moest het waar mij kunst eren. Ja. Bij de Aroene Ierwiksel rekken in uw provincie 12 mensen met verwondingen in het ziekenhuis. Het gaat om slachtoffers die het vuurwerk ondersteunen en die als staskoger aan de kant staan. En bij de dokterswacht binnen nog goed 20 mensen behandelen. De aantal maakt je duidelijk dat het dragen van een vuurwerkbril net verkeerd is. Egen binnen tegen kwetsbaar. Als het horenvlies beschadigd is, dan ontstaat er een littekentje. En elk litteken op het horenvlies jouwt een vertroebeling. En dat gaat hoe dan ook ten koste van de kwaliteit van het beeld. En dat kan variëren van een lied waaske tot uiteindelijk je lichtmissie. Landelijk raad je zo'n 2008 eerlijks roeg waar 20 mensen blind troch een vuurwerkongeluk. Dat is eigenlijk waarom de beroepsvereniging ervoor pleit om consumentenvuurwerk te verbieden eigenlijk. En het centraal aansteken te litten door professionele mensen. Waarbij het vuurwerk vaak nog veel mooier is. En wat veel belangrijker is, dat de veiligheid gegarandeerd is. Ben en jongeren denken vaak verschillend door het dragen van een vuurwerkbril. We zochten het uit op Squalmienskip OSG 7 Wolden op het Jereveen. Nou, ik vind het wel een goed initiatief. Vooral voor de mensen die natuurlijk vuurwerk uitsteken. Vooral ook voor wat jongeren ben. En dat ze steeds maar kennen zien dat het echt gevaarlijk is. En dat het daarom gratis moet wezen dat je een bril oor kan krijgen. Veiligheidsbril, maar je had een nice AWSA. Ja, wel een goed iets. Gaan veel mensen worden blind door dat soort dingen en zo. Elske Korenstra zit voor altijd maar de gevolgen van haar vuurwerkongeluk. Ze belibbert altijd nee, nou ik heel oors. Ik ging pas letter op een jong pas naar buiten dat het vuurwerk een beetje dienend is. Want op het lijst dan zakt dat wel wat oud. Maar als ik naar buiten ga, dan heb ik zeker een bril op. En eigenlijk denk ik zo snel mogelijk ergens weer naar binnen. Maar ik vind er niks van.